Ik moest invallen voor Bram, want Bram was natuurlijk een van de adjudanten met Ruud Stikkelbroek, het jaar voor mij. En toen kreeg ik eigenlijk al in het seizoen vroeg Bram me een keer op 11, of ze zeiden van ja 11, dan moeten we natuurlijk inschieten. En wil zich dan voor mij invallen. En ja, ik heb eigenlijk het ceremoniemeesterschap wel de mooiste rol gevonden die ik heb gehad bij Jokes, voordat ik hoerigheid mocht weren. En ik zei er dus volmondig ja tegen, want ik dacht, ah, dat is geweldig om dat nog eens een keer te doen. Bram wist overigens niks van dat de vraag zou komen. En toen hadden we dat officiële gedeelte op de bühne gehad. En we stonden neven de bühne en nou, iedereen stond wat te klasjeneren met een glas bier. En op een gegeven moment kwam Alfons Joekjes, Harry Pauwels neem me staan en die zegt, fijn hè, die bel met die staaf. Ik zeg, nou, die ben ik langzaam aan het keuk, want ik slinger die bellen liefst even een stad hoezeer. Ik zeg, die was zo lomswoor op een gegeven moment. En toen zei hij van, zullen ze komende vastelovenden een andere staaf, of stek, in de hand willen hebben. Nou ja, de schuinse gedachte doorgeloten, maar dacht ik van, wat vroeg ik tegen nou? En ik vulde het hecht, want ik ben natuurlijk ook niet, ik kom ook niet van Dombach, dus ik denk, dit zal toch niet bedoelen. En toen liep hij weg en toen stond ik met de mond vol tanden. Ik denk, ja, heb ik dat nou goed gehuurd? Snap ik hem nou niet? Wat bedoelt hij nou? En toen kwam Mark van Soes, de chef, die kwam naar me toe en die zei, de vraag te vragen, hè? Wat chic hè? Ik denk, die heeft het echt gemeend. Dat meent ze niet. En ik word nog slechter eraan. Ja, volgens mij, ik had ook het idee dat iedereen in mijn geheer zoog van, die hebben ze die vraag gesteld. Dus ik wist me geen houding te geven. Maar ik wist eigenlijk officieel nog niks. Er stonden nog wat mensen een pilsje te drinken. En toen kwam Sjaak Schatterje, die schuifelt zo neven me gaan. Die zei, proficiat hè jong. Ja, toen wist ik het wel eigenlijk zeker. Toen zei het, morgen werd ze gebeld. Maar toen was ik er inmiddels zo slecht aan, en er is geen woord aan gelogen, dat ik mijn meidje Ingrid ben gaan zoeken. En ik denk, ja, ik ga naar huis, ik voel me gewoon niet lekker. En toen heb ik tot een halve middag gezocht, want die waren met de hofkapella die getreden moet ik zeggen. En die stonden voor Den Haan of voor de Gaper. En ik zeg tegen Ingrid, ik luister niet wat ze me net gevraagd hebben. Ik zeg, maar ik ben gevraagd om staatsprins te weren. Ik zeg, en ik ben er zo slecht aan, ik ben nu naar huis. En dat kost niks meer zeggen, toen was ik pleiten. Maar nu kwam het, een leuke anekdote. Ik kom thuis en ik had de tassen nog vol met ik weet niet wie voor munten. En die waren alleen geldig op den dag. Nou ja, dan ben ik geen toegeneden van de Rietsige, maar ik vond het toch een beetje zund. Ik denk, wat nou? Toen heb ik hem getrokken, ben ik 's avonds in de schemer duister, truc dat gebuisje van de munten. En ik heb de ganse hampel munten en dan spreken mensen te gaan van, ben je niet verkleed? Moest ik zeggen, nee, ik ben er slecht aan, ik wil naar huis. Ik heb die munten ingeleverd, de poen gepakt en ik ben weer naar huis gekomen. En dan begint het malen van, ja, en nou, en wat moet ik nou? Nee, zo is dan tater liever bier dan water. Ik wil daar iets serieus gezegd hebben. Ja, ik heb altijd gezegd, ik gewoon met 2 jongen op de bühne staan, waar we de zaken stinken brengen. Hè? En lol en plezier, en dat moet vastelovend uitstralen van hier tot Tokio. En we hadden het jaar ervoor, hadden we op de hofbouw gestaan, en er stond Tolier de Nico kennen. En toen stonden we met z'n drieën bij elkaar, en toen hebben we eigenlijk gekscherend gezegd tegen een, als een van ons de vraag kreeg, hè, wie iedereen dat roept, jongens ondereen die ergens op een vastelovensbal staan, of iedereen droomt er wel eens van. Maar wie zei, als een van ons de vraag kreeg, gewoon weer met z'n drieën doen. Ja, dat doen we. En toen hebben we er nog 6 achter tegen het huigje aangegooid, beer. En, maar ja, dit is flauwekul, dus steeds. Maar wie toen die vraag kwam, en ik had René als allereerste, toen dacht ik, godverdomme, ik heb vorig jaar immers wat beloofd. En met in mijn achterkop ook dat idee van, lol, plezier en gek doen. Nou, dan doen we ook maar eens gek. En toen heb ik met René een plannetje bedacht. Want René had ik dus eerst bij mij op kantoor gevraagd van Hesse tijd. Want ik moet ik wel vertellen, ik ben er niet goed aan.
René veel bijna van zijn geluiden af, maar die kwam en dan stelde ik de vraag, zeg, en dan moeten we nog iemand anders. En toen noemde ik de naam en René was ook gelijk enthousiast. Oh, dat gaan we doen, we moeten wat verzinnen wie we dat gaan doen. En Nico die sponsorde toen de Boermans Theater en er waren de kraan uitgekomen, of de meus dan nog goed komen. Ja, de krant wel, ja. De kraan. En toen zeiden we van, ja, dan gaan we nog, dan moeten we dat even goed in het jaar hangen. Toen zijn we s'avonds, ik weet 4 uur. Laat in de middag, ja. Laat in de middag, bij dit kantoor. Tegenover 4 uur. En voor het Boermans Theater kom ik even met Pascal. Ja. Toen had het al gelijk in de gaten. Ja, toen wist ik het al. Maar Ja. wie Pascal zegt, ik kan het helemaal niet weten, maar ik wist het al. Ja. En ik was ook zo zenuwachtig dat toen ze kwamen, kon ik mijn mond niet houden. Dat Pascal op een gegeven moment zei van, halt ik nou eens de moelman, ik moet hier even wat zeggen. Nou, tot op de dag van vandaag is dat nog steeds. Ja, dat weet ik, maar op dat moment was het wel extreem. Ja goed, en ik heb niet eens Monique gebeld, ik heb gewoon direct ja gezegd. Ik heb eigenlijk al ja gezegd voordat de envelop open was. Het geschat, joh. Wat Pascal net verteld over wie het gegaan is met het vragen. Ik was de 11 van de 11e, wie Pascal gevraagd is, was ik niet in de stad. En dat is redelijk uniek voor mij, want ik ben er altijd. Maar ik zou toen op dat moment niet in de beste periode van mijn leven, maar dat had gewoon helemaal met mij alleen zelf persoonlijk te maken. Ik was op dat moment zo ik in Gent groot veld. En dus ja, op een gegeven moment ik werkte toen gewoon de donderdag daarna, de woensdag werd ik gevraagd. En de donderdag had ik een afspraak 's morgens vroeg om 9 uur. En ik zit in een auto en net voordat ik bij die afspraak ben, belt Pascal me op. En die zei tegen mij van, ja, heb je even tijd zitten, want heb je vandaag tijd, want ik heb een probleem, zei hij. En ja goed, en als we problemen hebben, dan bellen we elkaar altijd en dan zien we het op in elkaar. En ik zeg, ja, ik heb nou een afspraak, ik zeg, ik denk een uur en dan kom ik wel. En ik in de auto denk, dit probleem, als er een probleem is, ben ik het wel. En dus ja, dan kom ik bij die op kantoor en dan zit in een envelop voor mij, voor mij neer. En ik heb echt totaal niks in de gaten. Want ik was met mijn eigen probleem bezig en ik zat op dat moment toch in een iets andere wereld. En op een gegeven moment, de envelop maak ik open, dan staat er een Jokeshaan op en dan staat er Dreespan 2016. Samen met z'n drieën. Oh ja, samen. En ik keek daar aan en ik weet nog goed dat ik wat mijn eerste woord waren wie ik tegen Pascal zei. Want het was 11-11, toen was het 12-11 en het was volgens mij... 2,5 maand. We kwamen 23 januari zou je weer uitkomen, dus dat was gewoon heel kort. En het eerste wat ik zeg tegen Pascal, ik zeg, maar wat is de Harry Pauwels? Ja, ik durf het niet te zeggen. Dat deed ons zo laat vroeg. Maar ja, goed, ik was er gewoon echt niet goed aan toen. Ook omdat we weten dat het voorbereidingstraject zo intensief en zo lang is. Dus. Ja. En dat waren nu ineens zoeken. Dus ja, goed, het overveld Pascal natuurlijk. En ja, met mij viel het misschien overveld het nog veel harder. En ja, dan schudt ik van alles door de kop. Ik zeg ook, ik heb hem ook gezegd, ik zeg, normaal gesproken was ik 3 double keer door het plafond gesprongen. Ik zeg, maar nou ken ik dat niet. Ik zeg, normaal gesproken hoef ik daar niet over na te denken. Ik zeg, maar nou moet ik dat wel. En nou ja, goed, wat dat betreft, goed over nagedacht. Met Janine overlag. Met Janine een afspraak gemaakt. Dezelfde dag wie ik van Pascal afkwam. Ik zeg, ik moet dich spreken. Ik zeg, maar het kan niet. Bij hem op de zaak, want het had personeel door op de zaak. Het kost niet bij mij op kantoor. Dan hebben we een parkeerplaats afspraak gemaakt met mijn eigen vrouw. Ja, op de hei of niet? Nee, niet op de hei. In de Brielmonstraat, weet ik dat nog goed. En toen heb ik Janine een brief gegeven. En het eerste wat Janine zei, ja, doen. Ja, en dan komt inderdaad die periode dat ze bijeen is en dat ze er naartoe gaat. En wie zou je dat was? Dus donderdags. En wie zou je 's maandags s'avonds voor de eerste keer bijeenkomen in een petit comité. Dus met de Vors, Harry Pauwels en de 2 secondanten van hem, Jacques Chatelier en Mark van Soes. En we gaan, zaterdags is de pronkzitting, treedt Prins Ruud af, Ruud Stikkerbroek.
Nou, weet wie, gewoon doorheer, met z'n tweeën Ja. en als dames aan een tafel. Maar ja, wie kost het Nico niet meenemen bij ons aan de tafel, want het was iets te opvallend. Maar Nico zit natuurlijk wel bij de sociëteit, dus waar ze wel op de pronkzetting aanwezig. En nee, er is ook een tafel achter ons. Ik zat in de coulissen, man. Ja. En, maar ja, goed, dat ging allemaal prima goed. Een leuke avond gehad, zijn ook samen naar huis gegaan. En we gaan naar bed en ik weer zondagsmorgens wakker. En ik ben er zo verschrikkelijk slecht aan. Helemaal in paniek. En ja, ik denk, dat krijg ik niet van elkaar. Wie keer ik dat ook wil doen? En dat is, in zo'n spagaat heb ik nog nooit gezeten. Want enerzijds is het mooiste wat ze denk ik mij kunt maken. En was ze altijd, van gedruip als nee. Ik bedoel, ik ben altijd swimmers geweest, als ik het niet weer hoef ik er ook niet over na te denken. En, maar ja, als het dan eenmaal zo wie het is en de Christie kan en de kind ze dan niet pakken, dat is wel heel erg pijnlijk. Dus het was wel heel erg lastig. Ik dorst Pascal niet te bellen. Dus Janine heeft Pascal gebeld. Die is gekomen gelijk. En het eerste wat hij zei van wie er binnenkwam, ik hoorde in Meulen staan, Stijn van die Nijgaaf zitten. Ik vroeg, gewoon iemand anders volgen. En dus tijd eigenlijk, je best wel lang nog bij ons gezeten in de keuken. En dus tijd op het punt om te gaan. En toen belde Nico, ondertussen hadden we Harry gebeld, Nico gebeld, et cetera. En op een gegeven moment belt Nico nog terug. Toen zei Nico, van moeten we toch nog een keer samen praten. Ik zeg, ja, dat er maar komt gelijk, want we waren alleen thuis. Ja goed, en toen is Nico gekomen. En ik kreeg er nog gewoon bij. Dat is toch mooi? Ja. Dat is toch mooi? Ja, dat is prachtig. En zei van, ik doe het niet als hij niet meegeeft. Ja, daar was ik prins alleen geweest. Ja. Ja, nee, maar dat is wat toen gebeurde, dat was heel bijzonder. Ja, we hebben het over vriendschap. En vriendschap hoeft geen 100 jaar te duren. Vriendschap wordt ook geboren in één dag. En dat is één gebeurd. Nou, voor mij is ook vriendschap wat dik en dun en wat toen ontstond, die middag. Kijk, vriendschap was dus ervaren zo'n raceplan met een glas bier is iedereen die een vriend. En als ze wint, is ze vrienden. Maar echte vrienden stonden op in de moeilijkste en duistere dagen van die leven. En ja, dat koester ik misschien nog wel het meest aan het ganse verhaal. Want dat was voor René een van zijn duisterste perioden in zijn ganse leven tot nog toe. En daar hebben we gewoon met z'n drieën de schouders onder gezet. Hè. En Nico zei dat heel treffend toen van het kan gebeuren wat wilt, dit geeft gewoon mee. En maakt niet hoe wie, maar dit geeft mee. Dit is een unieke kans en we gaan dat met z'n drieën doen. En ja, Nico is door, ondanks dat de ondernemer is ondanks streep psycholoog. Ja, nee, dat is flauwekul. Nee, maar Ja, maar dat was inderdaad wel zo van, wat ze allebei zagen van, er hoeft niks te doen. Er hoeft maar één ding te doen, en dat is meedoen. Ja. Geniet. Maar dat is heel lastig voor mij, want Ja. ik kan niet niks doen. Ik ben toch wel een beetje in de regel, ja. Ja. Maar het feit dat zoiets gezegd werd, dat maakte op dat moment mijn rugzak wel behoorlijk leeg in die oren dat we doorgezeten hebben. En toen zien we uiteindelijk uiteindelijk gegaan en toen heb ik gezegd van, ik kijk wie het gaat. Morgenavond zien we voor het eerst bijeen en morgenavond laat ik het definitief weten. En dat ging goed. En dus op dat moment heb ik, die maandagavond heb ik weer ja gezegd. Om het toch te doen. Leuk man. Maar ik heb ook het idee dat het vanaf toen ook Ja, met heerlijk, het waren Ja. 2 stappen vooruit, één Ja, dat is terug. ook En uit, toen dacht ik, ja, ja, dat er is was ook er toch uit, één absoluut. vooruit. En dan weer 2 vooruit, één terug. 2 Ja. vooruit, één terug. Ja. En zo zien we, hebben we eigenlijk, want het waren 2,5 maanden tot 2 maanden tot het ja, uitkomen. 12 november tot 23 januari. Maar ze zussen dat vastelovend overwint alles. Ja, Mm. dat Dat is, was het op dat moment echt wel. Ja. We hebben best wel serieus moeilijke tijden gehad. Even met dich. Zeker in de Ja. voorbereiding. Ja, Er is een keer een bak koffie gedronken. Waar we eigenlijk niet meer wegkwamen. En ja. Maar het is wel een... we hebben wel... ja dat is daardoor gewoon heel bijzonder wat een er heel bijzondere gebeurt. tijd gehad. Als die 2 er niet geweest, ja goed, dat is Pascal niet meer geweest, hadden we sowieso niet gestolen. Maar als die 2 er niet waren geweest, had ik er niet gestolen. Absoluut niet, never. Wat is de beste kamerot? Jong, wat ben ik groot op dich? Ik heb echt heel veel respect voor wat ze in hun jonge leven hebben meegemaakt.
En hebben ze daar staan. Je wil nu weten wie je dit gunt. Ga ik daar helemaal voor en ik zal letterlijk en figuurlijk achter je staan. Niet de komende 17 dagen, even wie is mijn laatste om. Ik hou van dit. Geweldig, joh. De familie is toch wel niet in de fan. In het Zeeuws. Oh. Zo. De beste vriend Nico. Wat bijzonder wat ik met dich heb meegemaakt de afgelopen maanden. Ik vond dich al bijzonder, heel veel. Maar hij is heel speciaal voor mij geworden. Ik ben dich heel veel dank verschuldigd. Dankzij dich stonden we hier nou met z'n drieën. Het zal allemaal zo moeten zien geweest. Ik doe gewoon echt daten. En dat kent zich als de beste, dat heb ik gezien. En juist daarom geniet ik het meeste. En wat we ook mogen beleven, dicht bij zijn vriend voor het leven. Dank u wel. Oh, ja. Gewoon knallen, man. Jazeker. De hoergeit van het jaar 2016 is Prins Pascal den Eerste met adjudanten Nico en René. In de ganze stad. Wat waren we leuke prins is onze nieuwe prins. Huizen in de ganze stad. Zonder gooien hebben we nog niets gehad. Ja, zo'n hoofdbal, dat vliegt hem. Ja. Dat was niet normaal. Ja, was Ik meteen klaar. kom zo en ineens gewoon de lichten aan. En denk ik, ja wie, we zien net een uur uit. Wat is dit? Ja, dat vind ik sowieso, vond ik dat altijd wel met hoofdbal. Dat vliegt Ja. altijd hem zo'n avond. Maar nou was die de mol. Ik geef het nergens over. Ik Ja, vind- dat was een fantastische avond. Ik vind trouwens ook als ze nou naar een hoofdbal gaat, dat ze hem totaal anders beleeft Ja. dan dat ze daarvoor ging. Er is een programma van tevoren van die 17 dagen en van een dinertje bij de oudste, of Horst oudste oud-prins, zeg maar, wat ook heel bijzonder was, tot aan de Methielschool, zeg maar, wat heel indrukwekkend was. Tot het bezoek van Pascal zijn schoonmoeder, die toen nog leefde, en ja, ernstige mate van dementie had. En het zijn ook ja, echt kleine momenten die dan zo mooi zien. Ja. Maar tot het ineens tussen de tieners van 14 jaar oud op het Valuwas College 3 dik. En dan meestal te hossen dat het zweetig echt serieus, ik weet niet Door de wat. boksenpieper. Het stond overal, het stond bij mij in de schoon. Ja. En was er dan toch pubers is die heel stoer stond te doen, maar het eigenlijk toch wel heel gaaf vinden. Ja. Niet te geloven. En dan is er de ene, een half uur daarvoor is stond beuken. En daarna weet ze niet wie, ja, het is Ja. zo'n ongelooflijke toemel was het terecht kunnen zeggen. De hoorigheid van Joke zit me binnen. Van de Vasteloven. Hallo, En wat heeft ze daarbij is gebruikt? wat ik gebreid heb? Ja. Ja, eigenlijk nog niet zoveel. Venlo, stadje van plezier, dit kan ik toch nooit vergeten. Dingen in de vreemde, dingen je altijd weer. Geen stad kan met Venlo weten. Door te kunnen leven met al waar ik leef. Door te kunnen leven met mijn echte neef. Venlo, stadje van wel en plezier. En ik denk altijd weer. De vlucht van de ene emotie naar de ander. Ja, het is prachtig om dat uit te mogen dragen. En de zuurstok, wat hij vastgeloven bij mensen duidt. Dit Al bij dit al toverde mensen. een glimlach bij. Ja, precies. Ja.
Bij al de Heel mensen. bijzonder. Daarom is ook gewoon zo'n sopzitting en het Rode Kruisbal, dat soort dingen, die staan bij mij vooraan. Dat mag gewoon nooit verloren gaan, zoiets. Nee. Want die oude mensen, die hebben echt, als wij binnenkwamen, ja, dat was feest. Ja. We hebben gehost, gedanst, gechanst, gedanst. Als ze met één zo'n wat oudere mevrouw danst, dan dansen met de hele zaal. Want iedereen zit te genieten dat ze met dat we door staan te dansen. Dus we hebben wat afgedanst, man. Ja. Maar dat was fantastisch om dat te doen. Nee, maar ook met name die oudere mensen. Ja, die Venlose vastelovensliedjes, dat is natuurlijk, ja, daar zien we natuurlijk zo riek mee. En die mensen kennen die liedjes gewoon nog allemaal. En die zingen, die hoeven maar einde toe en ingezaten te huren. En die zingen het liedje van Voorwies achter. En die krijgen goeie zin. En ja, dat is prachtig. Wat mij heel erg ook is bijgebleven, de dings vanuit die jaren binnen de Rode en binnen de vereniging, dat ze de vereniging kent. Maar als het racepan is, dan komen ze er pas echt achter, die vrijwilligers, die commissies, die iedereen die bij die familie van Jokes huurt. Ik denk dat er in Nederland, en dan praat ik echt over Nederland, niet eens over, misschien wel over de wereld, weinig organisaties zien die zo gesmeerd lopen als bij Jokes. Ik heb al eens gezegd, we hoefden echt helemaal niks te doen, we hoefden alleen maar, ze brachten ons nog net niet naar bed. Ja. Maar het is gewoon witgoed, de kleien, alles waar er iedere keer, iedere dag. Ze stonden 's morgens, ze moesten alleen maar weten wie later ze klaar moest staan. En vervolgens brachten ze zich naar huis en ja, wat ik zeg, ze brachten zich nog net niet naar bed. En ook zo'n prinsengarde, ja, de boete waar ik denk, ja, wat doen die jongen nou, dat is alleen maar decorum. Dat is niet alleen decorum, want daar hebben ze gewoon af en toe nodig. En die jongen die doen dat op zo'n fantastische manier. Maar die zorgen ook dat ze van A naar B komen. Ja, ook nog eens, We ja. zijn op de vrijdag zijn we op de parade terechtgekomen. En we kwamen niet van A naar B, we kwamen nog niet eens van A naar A. Nee, Gewoon niet. Ja. Nee, klopt. En we vonden het ook kei gezellig. Ik bedoel, we vinden ook alles best wel goed in die tijd. We hadden heel veel lol, maar die jongens, zo'n prinsengarde, die zorgen gewoon dat ze ergens doorheen komen. En dat leek allemaal eenvoudig, maar dat is met een volgepakte parade, hossende mensen, is dat best wel een uitdaging. Ja. En ze hadden het protocol in de gaten. Ja. Het wel wereldberoemde protocol van Jokes, waar iedereen jaloers op is, waar iedereen ook iets van vindt. En dat is juist de kracht, want als iedereen iets vindt, dan is het belangrijk. En dat maakt Jokes ook Jokes, vind ik. Dat maakt het Jokes de racepan ook het Jokes de racepan. Omdat we in dat protocol zitten. En daar kan iedereen van alles van vinden. Maar dat is het klatergol en parelwien rondom dat theaterspel wat zich afspeelt in de vasteloven. Die hadden we van Jean Pieters gekregen. Ja, Jean Pieters had er al een paar dozen van gekocht. Ja. En die zijn uiteraard niet echt. Maar dat is, ik heb er nog ook naar in de BMX. Een van de toch wel, ja, wij vonden het een leuke anekdote achteraf, hebben we ook wel gelachen, maar ik ben ook wel geschrokken toen. Was dat we waren ook bij Leurs uitgenodigd, hartstikke leuk om daar te gaan kijken. En ja, dat was eigenlijk ook weer een heel bijzonder moment.
En ik maak een foto van Peggy met de knommeltelefoon. En die laat ik zo in een spoelbak vol met water vallen. En Peggy denkt niet na, dit gaat zo met zijn hand, pak het mijn telefoon op, omdat dat echt denkt, dat is een echte. We hadden natuurlijk wel een horloge. Het is goed gekomen, maar ik schrok echt wel. Ik dacht, de telefoon, met die handen in de spulbak. Dat was ook het moment waarop eigenlijk als de telefoon viel, kon ze de niet kopen. Hè. Toen was het nog niet alle beschermingen en zo, dat was nog wat minder. En op de wagen was fantastisch. Dat was Geert Benders, stond te kijken met de ganse familie en lekker. En ik maak een foto van hem en het was nog net niet dat heel de raam flikkeren. Dit schrok echt. Was fantastisch. Ja. Daar hebben we 2,5 week heel veel van gehad. Ja, absoluut. Nee. Deze dag, dat is zo legendarisch. En ja, deze is Pascal als hoerigheid is gewoon hier echt in topvorm. Dat is dat al te horen op zo'n dag, wat niet geregisseerd is, het gewoon aan elkaar praten van zo'n dag zo'n beetje. En de optocht der optochten. Ja, ik denk dat ze geen betere prinses kunnen hebben op dat moment dan deze. De spontaniteit van de dag was gewoon fenomenaal. En de echte vaste loverskekken, die laten zich niet hoe sturen door regen, bui of een storm. Die gewoon vieren. En dat gebeurde hier. Maar een uur geleden hadden we te horen gekregen dat een optocht niet doorging. Hè? Ja. Dus de kunst al met een mineur, een beetje mineur aan. Ja. En we hadden ook nog hoes kunnen gaan. We hadden ook kunnen zeggen van we hakken de pijn erin, dat was het. Ja, dat is niet bij ons opgekomen. Nee. We zeggen gelijk van in Wilhelmina wat er kan gebeuren, maar wie onderstaat en we zien wel wat er gebeurt. Ja, precies. En toen zei Frans Polk van kom op de wagen. En dat was het. En als je kijkt wat van een zooi mensen daarachter. En dat zwelde maar aan. En op een gegeven moment zeiden we, gewoon goed een optocht lopen. En die begon de wagen te rijden en die ging door rechtsaf de klooster in. En op een gegeven moment Suus en Nico ook pakte is dat een film of een foto maken van dit enorme sliert mensen. Want uit alle heugen en gaten kwamen mensen en die gingen gewoon achter de wagen aanlopen. En ja, alles was er reeps. Al had ik 5 keer poep geroepen, dan hadden ze nog met de handen in de lucht gestonden. Dat was geweldig. En dan nog prijsuitreiking. Dat is de prijsuitreiking. Ik weet niet wat ik heb het allemaal verzonnen. De eerste prijs bij de groepen. Ja, en ik maakte er maar wat van. En de derde prijs. Het ging helemaal nergens in. Fantastisch. Als ze het hebben, zo van Schele Wazel, dan was die dag was Schele Wazel van A tot Z. Er is niks normaals gezegd, niks. Ja, wie vast. Dit is wat René zegt, wie vastelovend moet zien. De spontaniteit, het gek doen. Niks geregisseerd, gewoon een dag op de gafel te komen en kijken wat er gebeurt. En dat is zo'n bijzondere dag geweest. Het is jammer dat een echte optocht op 10 dagen niet doorging. Want een echte optocht wordt een echte optocht. Absoluut. Maar deze dag door als vervanging voor was wel gold. Top. Top. Dat was veel dat hoes. Ik denk, nu is het afgelopen. Hè? Nu ga je dit al zien. Nee, we gaan nu stom blijven, we gaan nu de parade. En dan stonden door weer die honderden mensen. Eerst hebben we tot aan de statues hebben we achter op de wagen staan. En toen hebben ze het défilé afgenomen aan de prijsuitreiking van veel op de wagen. En toen zien we veel op de wagen blijven staan. Toen zijn ze naar de parade gereden. Ja, en toen kwamen ze door. Parade stonden altijd mensen. Ja. En niet zo zuinig. Dus toen kwam er een hele sliert achter ons aan. En er stonden een hele sliert mensen voor ons. Dus toen was de parade weer goed gevuld. En dit is gewoon fantastisch. Ja, toen hebben we zo schandalig gelachen. Ja. Ik geloof wel dat die microfoon nooit uit de hand gehad is. Nee, ik dacht eerst van mij. Dit blief ook van mij. We zien altijd leuke initiatieven van Dreespannen, zonder immers ook maar iets te kort te doen. En bijvoorbeeld in Bril van Jeroen van der Ham, dat waren ook zo'n knaller. En we hadden zoiets, we moeten ook zo'n knaller, Nou, die muts van Jokes, iedereen wil die altijd op de kiebus. Vroeg ook de commissieleden, als die met die muts lopen, er stonden altijd mensen die even dicht. Die zeiden, loop met die muts even op, Maar de muts is heilig, daar kunnen ze niet zomaar aankomen.
En toen had ik ooit dus geopperd in een raadsvergadering, maar weet je wat we eigenlijk moeten doen? We moeten een parodie laten maken op die muts. Niet hetzelfde, maar een beetje wat publiek. En dan gaan we die verkopen. Kopen, ja. Oh. Ja, en toen zei ik, ja, dat zal ik tof vinden. Ja, zit René toen terecht, want toen waren de rood, waren er stemmingen. Zei, ja, dat kunnen we niet maken, want dat blieft van Jokus. Dus, en toen is dat van Toffel gegaan. En Mark van Soest zei, nou, ik huurde hem nog, dat kunnen ze niet maken. Nou, dat moest tegen Nico zeggen. Kan ze wel maken. We zagen ook, we kunnen het wel doen, maar het moet wel echt afwieken. Je moet af, ja. Wel echt een persiflage Ja. moet zien. Ja, die hadden we ook. De eerste week heel erg af. Nico zit, ik kom erachteraan. En toen hadden we 2 offertes opgevolgd. Ik had 3 offertes. Ik ben een aantal Zo'n paar offertes. mensen zouden in ieder geval samples opsturen. Ja, toen hadden we eerst zo'n voedelmutsje, dat was net zo'n sloopmutsje. En dat vonden we toen wel leuk. En we hadden eigenlijk, en toen zei Nico, zei de ganse, ja, maar er moet nog een sample komen, er moet nog een sample. En die kwam niet. Ja, we moeten nu wel besluiten. Ja, we gaan besluiten. Nou, dan doen we dat voedelmutsje. En mij dat we ja hadden gezegd, een dag daarna komt de sample binnen van de muts die nu weer een kind. En zo, ja, maar die is eigenlijk nog leuker. Ja, Die was echt akelig echt. Ja, zit niet Toen goed. zei ik ook, want dit kunnen we echt niet maken. Nee, kunnen we Maar niet ja, maken. Een beetje recalcitrant, dus we zitten toch niet meer in de rol. Nee. En toen zei je weer van, dat kunnen we niet maken, dat kunnen we zeker maken. Nou, dan moest het even hebben. 10.000, 10.000. Kom maar op. Ik zeg, ik kijk er nee in de week. 10.000, wat moeten we met 10.000 van die 10.000, die werden we zo kwijt. Ja, zullen we elkaar in het midden treffen? Doen we er 4.000? Ja, maar 4.000 is ook veel, hè. Die werden we niet. Ja, dat mag niet zo. We gaan er 4.000 doen. Hadden we er maar 10.000 gedaan. Nou, ik durf nog te zeggen 15.000, die waren we nog kwijt geworden. Absoluut. Niet normaal. En geloof me, ik zit niet te liegen. Deze week nog, echt wordt deze week, via Ingrid, weer eens te vroeg. Heb je toevallig nog 2 van die mutsen ergens liggen? Bizar. Het is niet alleen het Venlo, het is overal. Hè. Bizar. Het is, Ze graaiden zo uit de dozen. En ik denk, ja, wat moesten ze met zoveel mutsen? Ja, nou snap ik het. Want de zuur ze ieder jaar voor de ramen terug. En iedereen versiert er zijn hoes mee. Of ze hebben ze op de kop. Of ze vermaken hem. Of ze... Ja, dat was geweldig. echt Oh, uniek ja, dat geweest. klopt. Maar we hebben de ganse Wasseloot, daar hebben we Harry meegenomen, maar ook in de ganse voorbereiding. En ook op ons medaille. Ja. Staat ook achterop Harry bedankt en dat is niet voor niks. En ja, dat was uniek om de Vorster altijd bij te hebben, Ja. omdat hij ook overal afscheid nam en meeging. Ja, dat Ik vond dat ook- trouwens ook. Ik vond dat een eer. vond Ik het echt vond een dat echt eer dat fantastisch. dat ik de laatste prins van Harry mocht zien. Want ja, dat vult voor mij echt zeer eervol dat ik dat mocht zien. Want ja, ik denk die in de eerste en die in de laatste, ja, er zit toch een bijzonder tintje aan. En ja, daar ben ik Harry ook op een dag van vandaag eeuwig dankbaar voor. Dat hij mij dat heeft aangedaan. Want zo zeggen we dat, hè. Ja. Het heeft Ja. ons aangedaan. Ja. En dat is het mooiste trouwens wat ik aangedaan kan weren, moet ik wel eerlijk zeggen. Ja, dat was het. Ja, dat is het ja. Nee, maar dat is wat ik zeg, het is ook mooi dat er gewoon echt een in zit. Ja. En dan komt ze daar de trap af en dan is het weer gewoon Pascal, Nico en René. Ik vergeet nu niet dat ik door de trap afliep en ik had dorst. En ik loop en ik zie Mark van Soestoorn en ik zeg, Mark, regel even 3 glazen bier. En die kijkt me aan en dit zit zo. Wie? 3 glazen bier. Ik zeg, ja, even voor René, Megan.
Dat was de bar. Loopt allemaal zelf hier. En ik schiet in de laag. Ik denk, ja. Dus toen moet het ook zien. Ja. Ja, Het is erg goed. Het is sprookjes geweest. Niet het racepaan moet maar weer geboren worden. En die mogen dan dit fantastische wat we hebben meegemaakt ook beleven. En dat is ook wat het mooi En er maakt. is ook een telefoonnummer uit van een taxi. Oh ja, één Nou, telefoonnummer als taxi je is hoes wel wilt, bel je met een taxi. Ja, dat vind ik ook gewoon echt heel erg mooi. Ja. Ja, zo moet het zien. Ja. Fantastisch. Ja. Dat is het Gewoon sprookje van wisselen, het gewoon racepaan. plebs, heerlijk. Ja. Ja, gewoon meteen. Als ze dat daar maar in blies hangen, Ja, dan best Ja, hè, ja, of de mens dat ze voor de rest van die dan leven snapt ze prins het is, niet. ja, dat is al prins hè, en al dat je dan. Maar als ze dat daar nog in blies hangen, dat ze dingen dat ze. Ja, volgens mij gaan ze het daar niet gaan Nee, begrijpen. dan snapt ze het niet. Dus mooi, Ja. prachtig. Ik gun het iedere Venlose jongen ooit in een racepaan te zitten. Iedere Venlose jong die gek is van vastelovend, is dit wel het mooiste wat ik in overkomen. Echt woordloos. Met geen euro te betalen. Fantastisch. Ja. Kijk, wie doen we naar elkaar toegegroeid zijn. Ik was natuurlijk al redelijk vergroeid met Pascal. Maar met Nico, ja, dat is zo bijzonder. Dat is inderdaad een jaar van tevoren steeds in deze zaal. Op deze bühne, we stonden door, ik denk 10 meter van haar. Ja. Nadat Ruud uitgeroepen was als prins. En we stonden met z'n drieën flauwekul te maken. En we kwamen elkaar altijd wel dukker tegen het vastlopen. Maar zo goed kosten we elkaar niet. Maar als we elkaar zogen, hadden we altijd verschrikkelijk veel lol. Ja. En toen stonden we door met z'n drieën. We hebben ook foto's gemaakt, er zijn foto's van. En toen hebben we inderdaad gezegd, wat Pascal in het begin zag. Als ons is dit overkomt, dan doen we dit gewoon met z'n drieën. En joh, later steeds het ook gewoon. Ja. Dat is zo bizar. Ongelooflijk. En ja, goed, de band met Nico hoor, mij begoste voor mij zeker. Omdat ik in een hele lastige periode zo toen. Ja, dat is iets, het wordt ook gezegd in het zwijtkamertje van een vriendschap en een band voor het leven. Ja, dat ga je dit absoluut leren. Ja. Ja. Absoluut. En als we dat niet meegemaakt hadden, dan was dat niet zo intens geweest als dat het nou is. Nee. Daar ben ik 100% Absoluut. van overtuigd. Absoluut. Nee, dat was, ja, ook dat is niet uit te leggen, niet te beschrijven. Hetzelfde als het gevoel bovenop op een hoofdbal, als ze dat doek naar onder gooien, dan dat is niet te beschrijven. Maar wat ze met z'n drieën voor band opbouwen is ook niet te beschrijven. Dat is ja, vriendschap voor het leven. Absoluut. Dat is tot Niet de willen laatste missen. om. Ik had het niet willen missen. Helemaal niet. Nee, Ik absoluut. heb even getwijfeld, maar ik ben zo blij dat het zo gegaan is wie het gegaan is. We zijn ook blij dat ze even is getwijfeld. Ja, Ja. ja prachtig. Ja, gewoon heel bijzonder. Want wij zien vrienden zo lang vasteloven nog de. Maar als dan straks de schmink is afgebeurd en nog de strootstengelen, waren wij vrienden, alles is nog vasteloven voorbij. Zeggen we hey, hallo, wie jij het nou? En wat is er lang geleden, wie met ons leed. Vrienden zo lang vasteloven nog de. Maar als dan straks de schmink is eraf gebeurd en nog de strootstengelen.